Nou, het spul dat heeft net allemaal een hele grote slaapkamer, maar wel allemaal een eigen plakje. Voor pubers is dat natuurlijk heel belangrijk. Dus daar ben twee. Hier boven ben twee kamers. Een badkamer. Mijn wc. Hier sliept er nog een. Hier is nog een extra douche. Hier lijkt ik eigenlijk van. Hier is nog een slaapkamer. En hier nog een. En daar sliepen wij. En hier is nog een wc. Dus als ze willen, kunnen ze met trein tegelijk op een wc zitten. De familie Skaafsma had de alroende 10 jaar wel een goede 100 baan opvang. Met crisisplaatsing in het weekend of vakantie, maar ik van langere tijd. Op dit stuit wen je er 4 pleegbaan, in de leeftijd van 12 en 19 jaar. Zelfs als het treinbaan van 15, 17 en 19. Wij hebben zelf draaien en dat rolde eigenlijk best wel aardig goed. Dus dan heeft ze iets van, nou, misschien kan ik voor oren wat betekenen. En zo ben we er wat inrollen. De pleegbaan zelfs wollen net in beeld. De oudste eigen zoon Wol, hij vindt het heel gewoon dat er altijd meer baan binnen. Ja, ik denk dat ik wel besef van dat we het net zo heel raar hebben hier. Dus toen werd ik van vroeger van dacht van waarom maak ik dit net? Dat ik denk van dat is het ergste nog net. En wat zijn de moeilijke momenten? Nou, dat het net klikt. Het is dan vooral de band onderling. Nou, dan wordt het wel dreig. Maar als het heel goed klikt en dat band dan weer voortgaan... nou, dat is best wel moeilijk. Maar ja, je kan ze gewoon net allemaal houden. Er is grut verlet van pleeggezin. De leefgroepen die er vroeger veel waren en de instellingen, dat neemt steeds meer af. En ze zijn er steeds meer achter dat een kind het best af is in een gezin. De second best optie, zeg maar. Dus dat voor kinderen het heel mooi is als er gezinnen zijn waar ze gewoon in een thuissituatie kunnen wonen. Je kan zoveel reden betekenen om het net te doen. Maar je kan krijgen zoveel redenen betekenen om het wel te doen. Maar het is voor u gewoon een manier van leven.